Bij de supermarkt in Langwaar kun je de waardbeentjes proeven in de meest authentieke vorm. Maar simpels en spek. Doe maar. Ja. Is dat lekker? En proeven kan het alleen nog in de supermarkt. Ik in de restaurants, omdat het hier een heel onbekend product is, het waardbeentje. En dat meestal gauw denk ik inderdaad, staat ook altijd in worden met spek en marsipels. Maar dat ken ik ook. Maar je kent natuurlijk een heleboel met waan. En ik ben zelf net zo heel erg culinair. Dus ik heb de samenwerking gezocht met de restaurants en die zijn direct al heel erg enthousiast. In de Waarden kent natuurlijk iedereen. Men had van vroeger al altijd eten, maar ik de rest van Friesland wil aan het waardbeentje krijgen en dan het lauwst op zoveel volle verschillende mogelijke manieren. Nou, en dat doen we met deze promotieactie. Dit is de salade van waardbeentjes met komkommer en tomaat, feta. En dit is een stokbroodje met tapenade. Ja, dit is echt geweldig. Dit is, ja. Dit is een lumpia van waardbeentjes met kalfswang en piccalilli. En hoe is dit? Prima, maar dat heerlijk. Nepwaardbeentjes uit Zeeland en Noord-Holland komen hier hield niet meer op de merk. Die worden goedkoper en massaler produceren. En dit ben echt nog bien die echt mijn liefde ooit nog teelt binnen en uitzocht worden. Maar heeft de waardbinder er al een soort les van die imitatie? Ja, tuurlijk, want natuurlijk is de imitatie is een stukje prijsverschil. En dan haal je er automatisch les van. En we hebben er net wat ontwaan dan? Vandaar deze unieke actie. Sfeer werkjureren, hè? Ja, een hele brede baan.